Vandaag krijgen Giel en Mick 1 uur om te bouwen wat ze maar willen. En na 1 uur kies ik de winnaar uit en datgene moet ik dan voor ze kopen. Wil je nou dat ik dit een keer met abonnees ga doen, dan moet jij nu even abonneren op mijn kanaal. Want als wij op deze video de 5000 likes halen, ga ik dit een keer doen. En shout-out aan deze mensen die gisteren zijn geabonneerd op mijn kanaal. Wil je ook een shout-out, dan moet jij nu even abonneren op mijn kanaal. Want iedereen die op mijn kanaal abonneert, krijgt een shout-out. Oké, jongens, zijn jullie er klaar voor? Jazeker. Wel wat heel moois bouwen, hè? Want degene die het mooiste bouwt, die krijgt het. Oké, 3, 2, 1, go! Begin maar met bouwen. Oh, oké. Mick gaat iets wits bouwen. Wat ga je maken, Mick? Wil je het al vertellen of nog niet? Nee. Ik wil het vertellen, anders krijg ik het niet. Nee, niet vertellen. Ik moet het eerst raden. Giel, jij gaat wat roods maken. Nee, Mick, Giel staat voor, hè? Hij begint met rode kleur. Ja, bro, maar mijn product is nou eenmaal niet rood. Jouw product is niet rood. Heb je geen rode variant dan? Nee. Ik ben heel benieuwd wat jij wil hebben. Je hebt alleen een witte variant. Oh, alleen een wit variant. Dan moet ik al nadenken. Ik weet het niet. Het is sowieso heel duur. Giel, jij bent wat aan het schrijven. Helemaal niet. Er staat hier... Wat ben je aan het doen? Wil jij letters hebben, Giel? Ja, heel graag. Nee, ik maak helemaal geen letters. Waar heb je het over? Oké. Mick, jij hebt gewoon hele goede netherportal maken of zo? Ja, zeker. Ja, wil jij een netherportal hebben? Dat mag wel, hoor. Nee, je moet... Straks heb je helemaal in de gaten wat ik aan het bouwen ben. Ja, oké. Ik vind het helemaal prima. Het lijkt op een netherportal, maar het is het nog niet. Er moet nog heel veel gebeuren. Er moet nog heel veel gebeuren. En Giel, wat ben jij aan het doen? Sub op. Nee, ga je nou zelfpromotie gooien hier? Bro, ik ben geen letters aan het maken. Waar heb jij het over deze tijd? Nee, jij bent geen letters aan het maken. Giel wil gewoon reclame voor zijn kanaal. Mick, jij wil gewoon een modern huis. Nee. Ik ga geen huis voor je kopen, hè. Weet je hoe duur dat is? Nee, het is geen huis. Het is geen huis. Dus, ja, oké. Sub op. Giel, wat ben je aan het doen? Ja, gewoon. Ik ben een huis aan het maken ook. Jij bent gewoon aan het slijmen. Maar ik weet wat er staat. Sub op. Knijn wil jij schrijven, maar gast, als je dit hebt gemaakt, hoe wil ik dit voor jou kopen? Weet ik, veel mensen moeten gewoon abonneren. Nee, maar je moet iets maken wat ik voor jou moet kopen, hè? Nee, dit is toch prachtig? Ja, dit is geweldig. Oké, Giel, jij staat 1-0 voor. Ja. Maar als ik dit voor jou koop, hè, wat moet ik dan voor je kopen? Weet ik niet. Een diamanten ketting met sub op knijn. Oké, nee. Nee, je moet wel wat anders bouwen. Dit telt niet. Ik ga wat anders bouwen. Ja, ga jij wat anders bouwen. En we gaan weer even kijken naar Mick. Ik heb geen idee wat dit moet worden. Weet je wat? We gaan even 15 minuten wachten en dan hoop ik dat ze iets verder zijn. En we zijn 15 minuten later en de jongens zijn nog iets verder. Giel is gewoon een hele grote grijze muur aan maken. Wat ben je aan het doen? Ja, gewoon huis. Heel groot huis. Gast, dit is een hele flat. Hoe vang ik een hele flat voor jou ga kopen? Ja, gewoon. Je hebt dikke moddies toch? Dikke moddies. Ja, toch? Oké, Mick, wat ben jij aan het maken? Ik neem aan dat het al een beetje... Ja, ik denk dat ik het weet. Is het een PlayStation 5? Ja! Nee, weet je hoe duur dat is? Ja, maar ik heb er nog geen. Ik wil er ook één. Jij hebt er één, ik wil ook één. Ja, oké. Ja, tot nu toe, ik moet eerlijk zijn. Mick is dit wel aan het winnen, Giel. Want ik weet niet eens wat jij hebt gemaakt. Ja, maar het wordt dadelijk in één keer duidelijk. Oké, het wordt in één keer duidelijk. Nou, Mick, ik moet zeggen, die van jou vind ik tot nu toe wel heel erg mooi. Maar hij moet nog wel even iets mooier worden. Ja, maar het is wel creatief, toch? Ja, het is creatief. Ik snap dat je hem heel graag wilt hebben. Wat heeft hij? Een muur? Ja, wat is dat, hè? Ja, maar Giel staat dus nog voor, want hij heeft wel een hele mooie tekst geschreven. Sub op knijp. Ja, nee. Met je bouwwerk, die vind ik mooier. Maar Giel heeft een hele mooie tekst gemaakt. Giel, wat ben jij nou aan het maken? Ik heb oprecht geen idee wat het is. Is dit één groot raam of zo? Ja. Oké, heel mooi raam. We zijn weer heel veel minuten verder. En de PlayStation 5, die ziet er best wel af uit. Alleen, Mick, ik moet zeggen, hij is mooi. Hij is ook nog niet af, yet. Nee, maar hij is best wel kaal. Hij heeft heel weinig details. Ja, laten we heel eerlijk zijn, een PlayStation 5 is ook best wel kaal. Ja, maar ik zie geen PlayStation logo en... Zit het dat op? Ik heb geen idee. Ik heb geen PlayStation. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de PlayStation wel een PlayStation logo heeft. En ik zie ook geen knopjes en... Ik weet het niet. Ik ben nog niet klaar. Ik heb toch nog tijd? Ja, je hebt nog de tijd. Oké. Hier heb je PlayStation logo. Hier. Ja, echt heel erg mooi. Ja. Oh ja, kom op, Mick. Bijna. Ja. Je kan het. Heerlijk. Ja, dit is echt geweldig. Kijk, ik doe nog even... Bim. Zo, nu vind ik hem heel mooi. Maar Giel, wat ben jij aan het maken?
Oeh, oké. Dit is 100% een iPhone, denk ik. Ja, maar welke? Welke? Ja, dat weet ik niet. En sinds wanneer heeft een iPhone aan twee kanten een logo, Giel? Waar is je schermpje? Nee, die komt er nog op. Ja, ik wil best een iPhone kopen zonder schermpje, hoor. Vind ik helemaal prima. Nee. En dit is de iPhone 12 Pro Max Ocean Blue, hè. Even dat je het weet. Oké, even dat ik het weet. En ik zie ook geen apps. Het is best gewoon een kale iPhone. Nee. Er komt dadelijk wel iets op, hoor. Oké, ik zie dus dat Giel een iPhone heeft. Mick heeft een PlayStation 5, maar jongens, ik vind het nog wel een klein beetje kaal. Dus nu moet je aan de details gaan werken. En degene die dan uiteindelijk de mooiste heeft, die krijgt het gewoon van mij. Ik zie dat Mick een deur heeft gemaakt in zijn PlayStation 5. En sinds wanneer zit er een vleermuis in een PlayStation 5, Mick? Die vleermuis spande gewoon in. Daar kon ik niks te doen. Okay. Maar... hier gaat, zeg maar... als je aan het gamen bent... Ja. Je ook gewoon heel veel in je PlayStation 5. Dat weet zeker je. Waar. Dat ga ik hier vertonen. En hoe ga je dat vertonen? Ga je allemaal redstone gebruiken? Ga je hem echt laten werken? Nee, dat niet. Ik ga gewoon... dat kan ik niet, zeg maar. Nee, wat ga je dan doen? Maar ik ga leuk maken. Ik ben geen pro. Ik wil gewoon een PlayStation. Oké, maar hij moet wel een stukje mooier worden, hoor. Ja, ik ben bezig. Oké. Hallo, Giel. Hallo. Wat ga jij doen om dit nog mooier te maken? Nou, ik kreeg toen net een tip van iemand, ik weet niet meer wie eigenlijk. Ja, maar ik moest een scherm opmaken. Ja, dus, een scherm. Daar ben ik mee bezig. Maar wat ga je allemaal op het scherm doen? Want Mick gaat in de PlayStation een huisje bouwen, hè? Ik weet niet wat jij aan het doen bent. Ik weet niet wat ik op het scherm ga doen, hoor. Ik heb geen idee wat er op het scherm komt te staan. Oké, dan weet ik het al. Maar dus je wil een iPhone met een tekst erop, maar je wil geen apps erop, je wil verder helemaal niks. Misschien komt er wel een vette knijn-app op of zo. Ja, precies. Maar weet je wat ik wel jammer vind? Als je nou een rode iPhone had gemaakt, was het toch wel iets mooier. Ja. Is jouw beeld zwart of niet? Ja, toch? Mijn beeldscherm is altijd van glas. Nee. Je moet nog even je best doen. Ja, ik maak het wel weer allemaal glas. Hey, hoeft niet, hè. Je moet lekker doen wat je zelf denkt dat goed is. Maar Mick is binnen bezig in zijn PlayStation 5. En ik zeg je eerlijk, begint er best wel mooi uit te zien. Ja, maar die van mij is mooier toch, Jesse? Op dit moment, welke vind je mooier? Op dit moment? Oké, wacht. Ik ga even een afstandje kijken. Oké, dan moet ik de achterkant kijken. Want deze kant is echt heel erg lelijk. Ik weet het niet. Ik vind die van jou, die is veel groter. Dus er zit denk ik meer moeite in. Maar ik weet het niet. Nee. Door. Ik weet het niet. Maar de PlayStation 5 vind ik ook mooi. Alleen dat logo op de zijkant. Ja. Ik weet het niet. Dat Apple logo is wel vet, toch? Ja, lijkt alleen meer een beetje op een pier. Jesse, ik ben gewoon al klaar. Weet je het zeker? Je hebt nog een kwartier, hè? Ja, maar kijk, weet je, ik zorg gewoon niet voor dat ik zoiets achterlijk groots bouw. Ik ga gewoon voor klein. Vanaf een afstand kan je ook veel beter zien dat de mijne een PlayStation is en die van Giel. Ja, de iPhone was het toch, heb ik niet gehoord. Ik vind de achterkant van Giel vind ik wel mooi. Alleen de voorkant, dat schermpje, vind ik zo lelijk. heb je niet gezien welke tekst ik aan het maken ben? Mick. Dat Apple logo lijkt meer op een Pac-Man, man. Mick, jij probeert gewoon Giel af te kraken, maar dat jij wil winnen. Laat me maar niet over jouw PlayStation beginnen, Mick. Die heb ik ook nog helemaal niet gezien. Kijk wat Giel weer gaat doen. Hij weet dat hij anders niet kan winnen, dus hij moet weer slijmen. Sub op knij, Sinds wanneer is een iPhone-scherm zwart en niet van glas? Ja, dat zei ik dus ook al. Giel, waarom heb jij een zwart scherm? Gewoon omdat dit staat uit, maar deze iPhone is erop gemaakt dat zelfs als hij uitstaat, dan staat er zelfs. En mijn kanaalnaam is nu Jesse Knijn en niet Krijn, dus dat vind ik best wel minpunten. Ja, maar ik was ook Jesse Knijn aan het schrijven. Ja. Oké, maar Mick, jouw is klaar. Geef me even een rondleiding door jouw hele mooie PlayStation. Ja, maar Giel moet dan ook even mee. Giel, jij moet ook mee. Ik vind dat het ook, weet je, Giel kan even zien hoe de winnaar eruit ziet. Ja, Giel, kom je ook even kijken? Ik kom wel even kijken. Het gaat wel van je tijd af, hè? Dan weet je dat. Overduidelijk een PlayStation 5. Maar kijk, naast dat ik zo'n dun plakkaatje heb gebouwd, binnen. Oeh. En kijk welke kleur hier terugkomt, Jesse. Oh. Zoveel rood. En natuurlijk ook mijn kleur. En rood en de kleur van PlayStation. En wat staat hier? Oh, wow. Oké, ik ga de borden nog niet lezen. Ja, ik vind dit heel erg mooi. Nee. Gewoon lekker geel en rood. Een hele goede combi. Ik vind het echt lelijk. En hier rood en blauw, hè? Dit zijn jouw kleur en PlayStation die dan samenwerken. Ja, precies. Dat vind ik heel mooi. En dit zijn wij die samenwerken. Yes! McDonald's kleuren, dus. Hey,
Michiel was al weggerend. Die is gewoon weer verder met zijn iPhone. Ja, en ik kon het niet meer aanzien. Nee, kon je het niet meer aanzien. Gast, dit is meer gewoon een groot bord naast de snelweg. Ja, echt hè? Ja, Giel, de achterkant vind ik mooi, maar nou, we zijn nog niet klaar. Je hebt nog een aantal minuten. Deze man maakt een homebutton op een iPhone. Die heeft een iPhone niet eens meer. Nee, wat doe jij, Giel? Nee, maar dat was gewoon... ik wilde hij wil, hij wil dus een iPhone 4, denk ik. Wil je een iPhone 4 hebben, Giel? Ja, die heb ik nog wel liggen voor je, hoor. Ja, ik denk... Nee. Jij wil gewoon winnen om een goedkope product. Nee, even serieus. Ik vind dat best wel mooi. De achterkant die vind ik oprecht echt goed gelukt. Dus het gaat nog spannend worden. Maar Mick, ik zag bij jou een paar hele mooie bordjes. Die heb ik nog niet gelezen. Nee, dat zijn hele mooie bordjes. Ja, laat maar eens zien. Ik wil even weten wat je hebt gedaan. Ja, ik wil ze wel even lezen. We gaan naar binnen. Lees me allemaal hardop voor. Oké. Namelijk ook horen. Support de creatorcode Knijn in de Fortnite item shop. Nu kan hij een PS5 voor mij kopen. Abonneer ook op Mick Gaming en Gielike als troostprijs voor hem. Oké, dus als Giel verliest, moet ze ook op jou abonneren. Ja. Hé, maar Mick, jij hebt nog niet gewonnen, hè? Die van Giel, die is ook mooi. En Giel heeft nog een kwartier. Ja. Maar kijk, krijg ik niet bonuspunten omdat ik gewoon sneller klaar ben? Nee, je kan nog details doen. Je hebt nu nog ongeveer 10 minuten, dus je kan nog iets doen. Dus ja, het gaat spannend worden anders, Mick. Maar ik heb wel een goed idee, anders. Ja, maar dan moet je het doen. Nee, ik ga nu Nee, dat is vals spelen. Dat is vals spelen, dat mag niet. Dat mag niet. Nee. Mick, dat is vals spelen. Nog één keer één wordt gedisqualificeerd. Dat mag niet. Ik ben klaar. Ben jij klaar? Ja, ik ben klaar. Oké, waar is jouw home button? Waarom heb je opeens een witte streep? Dit is zo'n streep die omhoog swipet, weet je wel. Dit is toch nieuw? Oké. Ik had een beetje uitleg nodig, maar dan snap ik het. En sub op Jesse Knijn. En dan staat hij in een bordje. En Giel, niet op Mick. Dat is onsportief. Nee, maar Mick begon met onsportief zijn, dus dan krijgt hij hem groot terug. Ja, dat is zeker waar. Maar wat, de achterkant heb jij niks meer gedaan. Nee, ja. Nou, kom op. Ja, de camera vind ik oprecht het allermooiste van de hele iPhone. Zeker. En Mick, heb jij nog wat dingen gedaan? Oeh. Ja, ik ben net klaar. Ik moest er iets extra toevoegen. Oké, ik zie een beeldscherm. Een scherm toe van glas. Ja, is het glas? Natuurlijk. Ja, zeker. Ja, dat zijn wel pluspunten, want Giel... Gray stained glass is dit. Ja, heel erg mooi. Lijkt wel een scherm van 2 inch. Een mooie kabel. En dat wou ik ook zeggen, Giel. Het scherm is echt heel klein. Ik had nog maar 15 minuten. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Oké. Ik denk dat ik de winnaar bekend ga maken. Dus ik ga even iets heel leuks voor diegene kopen. En dan zie je vanzelf op wie er heeft gewonnen. En we zijn inmiddels een dag verder. En ik heb wat heel leuks geregeld. Want de winnaar is namelijk... Bim! Het is Mick geworden. Dus ik heb hier een PlayStation 5 doos. En die doos die gaan wij op dit moment eventjes naar Mick brengen. Mick! Ja. Ik heb wat heel leuks voor jou. Nee. Jij hebt de challenge gewonnen, dus alsjeblieft, je PlayStation 5. Heel die verpakking. Ja, gefeliciteerd. Thanks.